zijn hier in Mitata. En hier, zoals je hier achter mij ziet, is dus een kerk. Deze is zwaar beschadigd, zoals je ziet. De kerk van Mitata werd in 2006 getroffen door een zware aardbeving. Bijgevolg zijn er scheuren in de kerk en staan de klokkentorens sindsdien ernaast. Zoals je kunt zien staat het gebouw op instorten en is het dus niet veilig. Oké, we moeten hier onderdoor volgens de route beschrijven. Inderdaad, zwart uitgeslagen daar. Wauw. Boven mij. Hier is het zwart. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Ja, maar hier is het duidelijk zwart. Kijk, we hebben gewoon een Hanse zak wat van die mensen. Ze hebben is dat gewoon. Waar wij gewoon even kwamen kijken wat ze aan het doen waren. Ja, ze waren dus amandelen aan het oogsten. Ik krijg gewoon een Hanse zak mee.